Heiger. Poetsen. Is vet. Zelf haalt ze bakken koekjes. Oeh, roekt lekker. Dat is dat je hem geen geurtelevisie gaat, maar dit is wel fijn. Daarboven just, er zitten wat bubbeltjes, dus dat is wat te snel ging met de zinnen. Dat is wel een beetje jammer. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We gaan juist slijm en klei hellen. Nou ja, daar moet natuurlijk met water worden. Dus zaken zo met de slijm en Ilse zo met de klei. Met de figuurtjes even. Oh ja, ik pak even de bak met figuurtjes. Ja. Wat voor smaakje heeft? Je zit echt 12 figuurtjes bij. Een vlinderke en een hartje. En dan heb je nog een bak vol maar alleen klei. Nog even een mes gaan. Slagen dat zaken? Als eindelijk naar je klei, hoor. Daar weer nog wel een taal, hè? Oh, dit is glitter. Glitterklei? Is dat? Shit. Is de glitter zo? Nou, heb je dit er maar uit. Net met de toskenskant, zal ik het even doen? Ja. Die had ik moeilijk eten moet in. Oh, jongen. Die tafel. Ah, moest maar even mooi Deze met maken. een- Ik zaken trekt en helpen. Is dit? Ik ga je straks Pokémon kaarten. Nou, dat gaat nog maar even sham. Deze. Ik weet net de naam, want het is moeilijk uit te spreken. Alleen deze. Kangout Energy, die is wel goed. En dit is mijn beste trouwens, die ik kreeg. Oh ja, dan weer die walvisachtige. Die grote walvis. Die. Deze, die glimt. Je had heel Die. veel. Er is 2 pakjes gekocht Ja. en slime. Ja. En daar moest nog even lekker mee in. En lekker slime. Ja, en wat wie er nog allemaal Ildo had slime. Die weer heel wetterig. Die slime is wel op zich wel fijn. Vast is slime fijn, dus ik hou net zo van slime. Maar die van Ildo die bleef ik echt oerel omzetten. Deze kist dan wel weer in een potje krijgen van de hand nog krijgen. Ja, want deze plak net, ik dus zo. Dus is niks op mijn handen. Wauw, Ildo had een hartje maken. Met me, jij dit. Mooi. Jij dit. Liet je wel skates, hè? Wauw, Ildo. Mooi man. De stress is echt goed. Heger, op stoelsten. Nee, Heger. Oh, een sweet potje dan. Dat is echt leuk. Die zei je heel lauw. Ja. Nee, boven. Je bent steeds stenner zaken. Nee, valt mij nou uit ook waar. Ja. Dus ja, dit gebeurt al. Dat gaat er wel weer aan. Dat je met die oren net zag, hè? Die oren weer echt jakkie. Dus ik denk dat die in de klieken belandt. Maar Ilde mocht ik wel met deze verzaken, dus dat is wel heel lief. En Ilde had ook mooi het klaar, hè? Nou, ga je maar even klaar en een slime en dan zal ik even chillen wat ik van de morgen al hierin heb. Ik neem je maar de boet. Ja jongens, ik ben van de morgen weer fanatiek aan het schilderen geweest. En hier een ideeltje, want ik denk van het is mooi waar, net te heet, net te koud, ik kan het mooi verven. Maar het wordt toch wel een heel heet, dus ik ga een paar bubbeltjes zoeken, dus dat maak ik nog weer even een keer skuren en nog een keer verven. Maar ik ben al een heel eind, maar Jim is even zien. Tada! Nou, lijkt het heel los, zoals wie het wit met donkergries. Nou, nou is het een beetje een soort van zonkel, maar als het daarboven just, er zitten wat bubbeltjes, dus dat is wat te snel ging met de zinnen. Dat is wel een beetje jammer, dus mat nog even een keer licht opschuren en dan een keer met de rollen erover. Maar ik ben heel erg tevreden. Ik ging de ruiten aan even goed, hemelje, even de taperestjes eraan. En dan ga ik het meeste van het waardhuisje dienen, nog net alles. Ik zal hier eens even nog heen bonjouren. Hup. Want ik maak nog even de stijger erbij hebben. Daarboven zit nog wat hout. Dat wordt ook nog in de kleur hebben. En dit hierboven ook nog. Maar daar kan ik natuurlijk zo niet bij. Dus maar we even stijger op zetten. En dan kan ik dat ik alleen nog in dezelfde kleur zetten. Dat is het idee. Dus maar dan verder. Dan is het hele waardhuis gekleurd. Maar we zijn zien hoe mooi. Dus hij heeft dat planten besteld voor Jerien. Siergessen. Dus die komt er met kwarten in. Nou, hij is aan heel hoes. Dus en als dan het waardhuis gekleurd is, dan voel ik eigenlijk echt vertrokken in met je onderbouw. En dan wil ik alle zien in dezelfde zonkleur. Dus die erboven en die en de twee dwarren. Nou
Nou ja, zo stadig wordt het dan echt een beetje een geheel. Want het is nou wel echt het oude en het nieuwe. En ik hoop je toch ja, echt die kleur, die zonkleur op het woudhuis en op het nieuwe gedeelte te zetten. Dat het wat meer een geheel wordt. Nou, en Jelke is dwaande mij een beugeltje te maken. Vaar u naar je televisie op een slipkamer. Die komt daar. Ik had al even een test. Ik hier al even een mooie lijn. En dan gaat Jelke even zien hoe scheef dat die maat. Want ja, ik ga les, weekends een paar dagjes zie ik. En nou, dan miste ik toch wel een televisie op een slipkamer. Of wat de man voetbal zien willen en ik net. Nou, dan kies toch even daarheen om televisie te zien. Dus we gaan toch een televisie omschaft even. Hoe gaat het hier? Oh, Zaken is lekker aan het gamen. Zaken maar eens nog 10 minuutjes, dan gaan we omklaaien voor voetbal. Ja? Zaken had zo trainen. En Ilse is nog mooi aan het klaaien. Moet je even los? Zal ik je helpen? Neem ik het meidje? Ja. Dan ik mooi met deze figuurtjes, die lijken me zo mooi. Mag ik die voor doen? Ik wil aansnijden. Wat doe je deze? Goed drukken, drukken. Tada! Oh, en een hartje bij figuurtjes van Ildo en glitters. Moet je wel hier lekkere koekjes zijn, misschien volle koekjes wel. 1, 2, 3, 4, 5 koekjes gaan we maken. Moet ik hem in plat meidje? Ja. Even zien. Ik heb wel weer de koekjes lezen. Dat is te zien, joh. Gaan we aan een schaal vol met koekjes. Zoveel zijn bakken koekjes. Ja, maar we bakken. Ik in het oventje doen in die keukentje. Hey. Als we met mijn pandje pakken, weet je op kunnen? Ja. Ja. En mijn kaartje. Is ze erin? Ja. Ja. Oh, dat ziet er wel heel heerlijk uit, hè? Glitterkoekjes. Is een beetje gaggy. Past die er nog bij? Ja. Zo? Nou, is wel vol, toch? Zo. Nou, breng stoes in de oven, mevrouw. Even bakken. Oké, je maakt nog meer om te maken. Zo. Even in de oven. Samen een beetje bij mijn auto. Even bakken. Ja? Nou, zal ik even een voetbalklein voor Zaken pakken? Ik kan die hem vast omklaaien. En heel even aan de koekjes eruit, oké? Ja. Tja, dus doe dit even onderst. Help ik die sabbel maar die sokken en de squat. Oh, met de koekjes klaar. Chill eens even in de oven. Oh ja. Oh, lekker. Welke is van mij? De gele? Dan word ik deze. Heerlijk. En? Heerlijk. Lekker. Mami. Ja, je maar net echt op. De klaar is niet echt net echt lekker. Als je een derm hier met hem echte koekjes pakt, dan kun je hem die wel even echt op eten. Hè? Nou, zo. Elke keer. Nou, meestal wel correct, maar de klaar en dan gaan we waar de voetbalschoenen om naar Zaken. Ja. Als maar de slime was erom, je waren eerst te klaar op beeld alweer. Net alles tegelijk, joh. En hij mag me brengen. Ja, nee, voetbal brengen. Brengt mij niet. Hij niet. Ik denk mem, want ik moet ik nou wat bij de winkel bij gaan. Hoe is er aan voor Ildo? Want Ildo kuchelt heel raar, hè? Zullen we... Die net. Nou ga eens even op de boeren. Jou die boerenstoel. Wat doe nou ik nog? Gatsie, batsie. Ja, ik mag naar een hoesdank even Ildo. Die kuchelt heel dit zo raar. Dan maar even wat helje. En dan aanslaan wij met eten draande. Even zien wat we hier niet te maken. Ik heb van alle heel lekkers. Zeg eens even zien. Varkenshaas met aardbei basilicum saus. Oeh ja, die is ik op hier gekregen, hè? Zet dat even in de haal dan, want was ik alle kopjes door de wereld, hè? Nou, let maar eens zien. Maar dit keer wel eens mogen in dit. Kappen, kappen. Oh. Oh jee. Ja, je moet hij toen ook. Hier is er op nice gaan, is dat?
schat. Ja, schat, maar dat ga je maar even doen. Zie je er een beetje nice in. Zo, zit het stokje? Is het nice? Kan hij wel. Wil je helpen? Ja, ik help je met de squat. En dan gaan we naar de winkel en dan zeg ik eten, meidje. Roemst u er klaar? Even op, Hilda? Ja. Ons droeg het uit. En PS hierin. Oh, Hilda had wel lekker koekje, Choco. Of is het alleen het binnenstop eten? Nee. Oh, dit is wel. Blauw, blauw. Geel, be geel. Ik ga PS vergeten. Hier is PS toch? Ja, dit was in deze. Dan mag ze even omruilen. Ik zal zaken even helpen. Nou, we hebben niets gewoon. Ach, hier je. Hier is weer een gek uit de klingerskerpen. Heden, hitskes. Zwet op gebit, man. Hou hem even. En wat is er met die knibbeltjes van op squallenzaken? We vallen hoe de bal. Ik stoekelen. Mami. Beide kanten, hè? Maar we doen ook even in bad even een wekje. Die Want naar je bal. sluit die naar je bal. Ik zie litten. Hier is die naar de zillitten. Oh, pak ze koud. Het kan nog correct, hè? Gaan we dan in de auto, hè? Gaan we dan naar je Broeksterboys. Nou, nog 4 minuten. Dat pas. Ja, maar ik moet Ildo ook in de auto zetten, hè? Asje. Als ik dus nog veilig doe. Goed zo, Hilda. Goed opruimen, meid. Toppie. Oh, ja. Die bal is zaken. Dit is van Paris. Maar die komt uit Frankrijk, hè? Ja, echt uit Frankrijk, jongens. Dat vind ik het mooist. En die is van de Champions League, die, hè? Je kunt goed mij heen horen. En Dylan die kan ik draaien heen horen met deze. Oké, en dan mag je nog even drinken maken, denk ik. Kom je hem, jongens? Dan ben we al te laat. Mami, Nog even een fles. en mam, Ja? uitsluit mijn nummer. Nee, dat is net zo handig. Waarom? Die gaan even naar de boodschappenwinkel. Dan is het net handig om slime mee. Oké? Zo, dat ding zo lekker niet meer goed. Oh, nou Ham, dan maar je op. Gewoon op slot. Hallo, dan maar je op dan. Oh jongens, mijn auto. Er had een zwerm vogels door de auto in de west. Alweer? Vogelskiet. Vogelskijt op mijn auto. Bah. Maar er al gauw af, want anders dan loopt het in de verf. Nou, kroepen gauw in. Dan gaan we naar Broeksterboys. Oh, leuk. Hey, goed uitje, want dan was nog goed de dik. Hè? Hast je een bal? Ja, hier. Mama, ik naar kamer. Ja, dat is wel heel leuk, hè? Misschien waar morgen. weet. Men vindt het eigenlijk een beetje te duur al, ja. Misschien morgen, oké? Thanks om het autozaken. Nog een auto komen. Ja, nee, niet er. Zo, maar dan straks maar doorzaken. Tot aanzien. Lekker trainen. Nou, dan gaan we weer naar de winkel, Hilda. Even een hoesdrank halen voor die keel. Want toen krijg ik wat een gek stemke. Is dat wel? Even een hoesdrank halen voor die keel. Ga de hoesdrank binnen en de badskip. En ook even naar de wasstraat, Hilda, hè? Oh, poetsen, poetsen, poetsen. Oh, de ruiten wist ook even uit, hè? Nee, goed niet. Je bent er op het ruut. Is vet. En daar ben we alweer. Is het wel leuk of is het een beetje spannend? Nee. Leuk? Ik weet nog wel dat zaken altijd spannend voor, maar heel nou net. Men vindt het net spannend, men vindt het wel cool. Gaan we eens een keer een auto, meid? Nou, we hebben thuis auto even schien. Is alle poepjes er? Yes. En badskipjes. Kom, even een hoes. Is toen maar de klaar. Nou, zo eens zien hoe dit gaat. Als het een hartje vol. Oh, wow. En kijk wat voor die keel. Zoals het roken, dit roekt lekker, hè? Is dat vies, hè? Stel ik nog aan? Hoe viel dat? Lekker. Gelukkig. Het zijn we al, hè? Valt daar. Maar nog. Nee. Jong voor een bed of een beetje, oké? Oké. Oké. Nou, dat voelt me niks. Oh, gelukkig. Nou, badskipje in huis. Eten. Ik zal het inzien. Later. Wat hebben we hier? Bioscoop? Oh. Hing het er? Wauw. Hé, hey, vertel eens even. Waar je dit maken? Dank En waar je dat? Heidi. Ja, oma Jelke, mijn bud. Die famke maken, hè? Die hem je mooi op je slipkamer gewoon. Heel mooi. Nou, dan kun je lekker chillen, Hilly. Best nou ja. Toppie. Nou, ik zet verder ermee eten. Succes, hè? Dank je. Oeh, roekt lekker. Het is dat je hem geen geurtelevisie gaat, maar dit is wel fijn. Nou, het eten zit op. Zeg eens even bij Illo in de bioscoop zit. Eli. Best er nog? Oeh, wat is je zuster?
kukkentje. Doet de televisie het goed? Nou, mooi. Best gedaan. Onsa. Maar het licht weer uit. Doei. Schat. Nou, ideaal jongens. Krijg wat. Jelke haalt zaak uit voetbalterrein, dus ik heb aan zo lekker eten. Nou jongens, het eten zit klaar. Het is nog even wachtje op zaken, die zal hier elke minuut wezen. Ik zal heel erop en ik heb wel lekker eten. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen via het net. De chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. En op night slag. Hey hoi!